is weer gelukt hoor. Labrador aan een stokje. Oh, kijk in de kont bijten. Zag je dat? Cool, sneaky. Het is gewoon een leuk spelletje. Ja, zie denk ik nou. Vind ik ook wel leuk. Ik vind het wel leuk hoor. Oh, no. Wie gaat er winnen? Ik denk Saar. Romeo, hè? Nou ja, maar ik denk Saar. Yay! Blijf proberen, Max. Het is voor iedereen gelukt. Zelfs bij Joris gaat het lukken. Goed zo, Flo. Goed zo. Kenny, dat is Flo. Ja. Ga spelen. Kom maar, Flo. Rennen. Niet zo dichtbij, dat kan ik niet nog even. Kom maar.